Ja, hallo allemaal. Zoals je ziet ben ik in Friesland, op de boerderij, op de pleert, zoals we dat in Friesland zeggen. Ja, heerlijk om weer even hier te zijn, na een drukke week Straatsburg. Afgelopen week hadden we veel zaken op de agenda waar we over moesten stemmen en waar we het debat over hadden. Maar nu dus weer in Friesland, zonnetje schijnt, wat wil je nog meer? En achter jullie zie je bijvoorbeeld ons land. En dan zie je dat daar net gemaaid is. En wij doen dat voor de koeien. Wij geven elke dag vers gras op stal aan de koeien. Dat noemen we stalvoeren. En trekken met een maaier voorop en dan gelijk een ladenwagen erachter die het opraapt. En zo kunnen we vers gras voeren aan de koeien. Waarom doen we dat? Nou, die kant van de weg, daar komen de koeien niet. En ja, de koeien vinden ook ontzettend lekker. Ze komen wel buiten. We zijn alleen achter de boerderij. Maar we geven dit als extraatje voor als de koeien op stal zijn en als ze gemolken moeten worden. Ik ga zo de koeien weer melken. Ja, lekker om te doen. Echt, nou ja, je hoofd lekker leeg maken, lekker ontspannen. En zeker naar de vele debatten, de intensiteit die je had, vele afspraken, is dat echt wel echt een luxe om te doen. Hier voor jullie rechts. Daar lopen de melkkoeien. Ik ga even draaien. Hier aan deze kant. En hier, zoals je ziet zitten ze lekker, nou, niet te grazen, maar lekker te peuzelen. Hè, in het gras wat we net gevoerd hebben. Ik loop een stukje naar achter. Dan kun je daar, ja, nu rechts van mij, stro, daar zijn de kalfjes. Nou, altijd leuk ook. Die gaan we zo ook verzorgen. Dan gaan we dan melk geven en wat krachtvoer. En weer opnieuw instrooien. Zo. En ja, ik wil eigenlijk nog even refereren aan Straatsburg, wat we daar allemaal gedaan hadden. Want dit was wel een belangrijke week, belangrijke stemmingen. Je ziet, omdat de Europese verkiezingen bijna weer aan zitten te komen, dat er heel veel afgetikt wordt en dat er heel veel wetgeving afgehamerd moet worden, klaargemaakt moet worden voordat er weer verkiezingen zijn. Want een paar maanden voor de verkiezingen, ja, dan zal het parlement wat rustiger aan doen en zich echt opmaken van de campagne. Dan komt er weinig uit onze handen, om het zo maar te zeggen. Nou, het allereerste werd besproken klimaat. Er is weer een grote VN-klimaattop in Polen binnenkort in november. En dan gaat het erover van, ja, hoe gaan we dat Parijsakkoord invullen en zijn we nog op de goede weg. Nou, jullie weten dat Nederland ambitieus is met klimaat. Ook het regeerakkoord zegt dat 49% minder CO2 willen uitstoten. En we willen zelfs verder gaan naar een 55%. Maar dat alleen als andere landen in de Europese Unie ook meedoen. Nou, daar kom ik dus in beeld vanuit het Europese parlement. Want ik vind het heel belangrijk dat niet alleen Nederland er iets aan doet. En als wij als Nederland alleen iets zouden doen, ja, dan lossen we het klimaat natuurlijk niet op. Nee, dat we dat gezamenlijk doen in Europa en dat andere landen daar ook in mee gaan doen. Nou, dat was een resolutie, ja, eigenlijk een soort motie kun je dat het beste vergelijken. Je werd in stemming gebracht. En ik heb me er hard voor gemaakt dat andere landen, niet alleen Nederland, ook ambitieus is om klimaatverandering tegen te houden. En dat is aangenomen en daar ben ik blij mee. En een andere zaak is van, ja, hoe gaan we dan klimaatverandering tegenhouden? Wat doen we dan? Ja, ik vind van, dat moeten we op een slimme manier doen en op een kostenefficiënte manier en de kansen pakken die er zijn. En nu werd er een nieuwe wetgeving gemaakt over de aanbesteding, openbare aanbesteding van overheden. Als ze bijvoorbeeld nieuwe auto's moeten kopen of stadsbussen, dat soort zaken. En ik was daar een van de onderhandelaars op. En vond gewoon, en dat is ook gelukt, dat de overheden het goede voorbeeld moeten nemen. En als ze een nieuw wagenpark aanschaffen of nieuwe stadsbussen, ja, dat ze moeten zorgen dat dat schone auto's zijn. Die goed zijn voor het klimaat. Ja, waarom vind ik dat belangrijk? Nou, zoals ik zei, de overheid moet het goede voorbeeld geven. Het is ook ons belastinggeld, dus het moet goed besteed zijn. En het is eigenlijk een stimulering in de markt. Hè? Het is in plaats van dat dit echt kijkt naar het aanbod, hè, dit kijkt naar de vraag. Het verhoogt de vraag naar schonere auto's. Hogere vraag betekent meer stimulans voor ontwikkeling. En ook omdat er meer geproduceerd gaat worden en dat het ook goedkoper wordt. En voor steeds meer mensen dus ook bereikbaar is om zo'n auto te kopen. Dus dat vond ik belangrijk. En dat is aangenomen in deze Straatsburg-sessie. Andere zaak van Straatsburg ging over plastics. En ik heb zelf als hobby duiken. Ik heb alles wat met dieren te maken heeft, vind ik geweldig. Nou, ook het onderwaterleven heb ik als kind al heel mooi gevonden.
Dus ik probeer elk jaar wel een duikvakantie te doen. En ja, zeker als je in Indonesië bent of ergens anders, dan zie je gewoon heel veel plastic rondzwerven. Ja, dat is echt, dat is hartverscheurend om te zien. Dat is zo zonde dat het onder water zo mooi is en dat het vervuild is met plastic. En de plastic soep. En deze week hadden we daar een debat over en hebben we gestemd over nieuwe wetgeving om de plastic soep vanuit Europa aan te pakken. En dan ging het niet over alle plastics, maar in het specifiek over wegwerpplastic. Dus dat zijn de wattenstaafjes, de ballonhouders, de roerstaafjes, de koffiebekertjes, noem het maar op. Echt dingen die je één keer gebruikt en dan weggooit en dat het dan afval is. En er zijn berekeningen gedaan dat gemiddeld je minder dan 15 minuten dat plastic gebruikt. Nou, je kunt je iets voorstellen, hè? Een roerstaafje, roeren en je gooit het weg en het is afval. Ja, is dat nou nodig? En we hebben nu wetgeving aangenomen waarvan we zeggen van we moeten kijken of we alternatieven kunnen hebben op dat wegwerpplastic. Bijvoorbeeld karton of glas of dat soort dingen. Dat we ook moeten zorgen dat we het, als we toch dat plastic gebruiken, dat we het collecteren. Dat we het scheiden en dat we het recyclen. Dat is belangrijk. En dat we gaan kijken naar alternatieven. Bijvoorbeeld ook een bioplastic en dat soort zaken. En er waren mensen ook op Twitter en social media, hartstikke goed hè, dat jullie daarop reageerden. Die zeiden van waarom houdt de Europese Unie zich met me bezig? Want daar ligt het probleem niet. Het probleem ligt vooral bij Azië en Latijns-Amerika. Klopt. Maar wij hebben wel degelijk ook een invloed. En ik vind gewoon ook dat we moeten laten zien dat wij ermee bezig zijn. En ik hoop dat dat ook andere landen in de wereld stimuleert om er wat aan te doen. Dus ik was er een groot voorstander van om deze wetgeving te hebben. Verder nog een stemming over overbevissing. We hebben in de Europese Unie afgesproken dat we niet meer mogen vissen dan dat toelaatbaar is voor de visstanden. Dat noemen ze met duur woord de maximaal sustainable yield. Maximum sustainable yield, MSY. MSY. En nu was daar een voorstel om een uitzondering te maken voor de westelijke wateren. Dus dat zijn de wateren rond Portugal en Spanje en een deel van Frankrijk. En dat ze een uitzondering willen hebben met 3 jaar. Dus in 2020 moeten we daar allemaal voldoen. De Noordzee, de Middellandse Zee, de Baltische Zee, noem het maar op. En nu wilden ze een uitzondering alleen voor die westerse wateren. Ja, daar heb ik toch voor gelegen. Dat ik vond van jongens, we hebben nou allemaal afspraken gemaakt om dit in 2020 te doen. Wisten we al vanaf 2013. En als nou één gebied een uitzondering krijgt, is dat weer oneerlijke concurrentie. Geen gelijk speelveld. Dus dat lijkt mij geen goed idee. Nou, en dan hadden we niet een stemming, echt een debat, maar wel een stemming over de procedure. Dus niet op de inhoud, maar wel een stemming over de procedure. En dat ging over oneerlijke handelspraktijken. Oneerlijke handelspraktijken van de voedselsector. En dan specifiek oneerlijke handelspraktijken vanuit de boer naar de supermarkt toe. Dit zit in het pakket van de machtspositie van de supermarkt of de positie van de boer in de keten. En dit is niet, deze wetgeving ging niet om zozeer de onderhandelingspositie en de onderhandelingsmacht van de boer te versterken. Dat zit in andere wetgeving, dat zit in het gemeenschappelijk landbouwbeleid. Nee, hier ging het er echt om oneerlijke handelspraktijken aan te kunnen pakken. En om de ACM's van de verschillende landen, de autoriteit consumentenmarkt, meer instrumenten te geven om oneerlijke handelspraktijken te herkennen. En dat aan te pakken en daar ook sancties voor te geven. Nou, wat zijn nou bijvoorbeeld oneerlijke handelspraktijken? Dan kun je denken aan contractbreuk. Je hebt een contract voor 2 jaar voor een bepaalde prijs. En die wordt halverwege ontdaan, opengebroken. Omdat ze een lagere prijs willen hebben. Nou ja, dat kan niet. Of dat je bijvoorbeeld hele bederfelijke etenswaren hebt. Of bederfelijke producten aan het produceren bent. Ja, dat je dan heel lang moet wachten om jouw betalingen te krijgen. Ik vind overigens ook dat het niet alleen voor onbederfelijk waar moet zijn, maar ook voor anderen. Je moet gewoon op tijd betalen. Nou, zo zijn er nog meer voorbeelden van oneerlijke handelspraktijken die aangepakt moeten worden. Ja, dit is denk ik wel een inkoppertje. Maar wij zijn er natuurlijk ook als VVD heel erg voor om die oneerlijke handelspraktijken aan te pakken. Het zit al in het woord, hè? Oneerlijk, niet eerlijk. Dus hoe kun je daarvoor zijn? En als er gewoon een handelspraktijk is die niet deugt, moeten we daar gewoon fel in optreden. Wij zijn wel een partij die vindt dat fraude,
oneerlijke handelspraktijken, je niet houden aan de wetgeving, gewoon keihard aangepakt moeten worden. Nou, wat wel een zaak is, is om nu eindelijk wetgeving te maken die ook slagkracht heeft. En wat het risico nu is, omdat iedereen voor de aanpak is van oneerlijke handelspraktijk, dat heel veel Europarlementariërs in Brussel en nu in Straatsburg dus allemaal voorstellen doen om oneerlijke handelspraktijken aan te pakken. En nu met nieuwe oneerlijke handelspraktijken te komen, het uitbreiden naar andere sectoren zelfs. En het gevaar is gewoon dat je nu een heel complex wetgeving krijgt. Bureaucratisch, gewoon een papieren tijger eigenlijk, of papieren monster, die niet effectief is. En dat je eigenlijk uiteindelijk een tandenloze tijger krijgt als wetgeving. En dat zien wij als boeren heel vaak, dat misschien een wetgeving of een idee heel goed bedacht is, maar dat de uitvoering gewoon slecht is. En dan hebben wij weer mee te maken met een onduidelijk complexe wetgeving. Nou, dat wil ik juist bij deze, bij de aanpak van oneerlijke handelspraktijken, graag aanpakken. Dan moeten we echt niet ons laten leiden dat we met slechte wetgeving komen. Daar moeten we echt voorzichtig mee zijn. Nou, waar gaat het dan om? Nou ja, wat ik zei, dat het naar andere sectoren gaat, te complex wordt. En zelfs ook dat de juridische basis niet goed is. Nou, wat kun je dan krijgen? Dan heb je een oneerlijke handelspraktijk geconstateerd. En dan zal de tegenpartij, die denkt, de juridische is dat niet goed. En we gaan gewoon naar de rechter en we gaan gewoon voor de rechter slepen. En kijken wat er gebeurt. Zeggen dat het niet goede wetgeving is. En dan dat de rechter inderdaad, omdat de juridische basis ontbreekt, hen in het gelijk stelt. En dat de autoriteit consumentenmarkt niet kan optreden tegen die oneerlijke handelspraktijk. Ja, dat moeten we natuurlijk niet hebben. En een andere zaak is, iedereen is zo, wil graag er iets aan doen. Mijn collega's in het Europese parlement. Dat er soms zelfs voorstellen in zitten die voor de boer zelfs slecht kunnen zijn. Wij bijvoorbeeld hebben de koeien altijd buiten. Wij doen aan weidegang. En dan krijgen we iets meer voor onze melk. En dat is niet wettelijk voorgeschreven. Nee, dit is bovenwettelijk. En het moet niet zo zijn dat alles wat wij bovenwettelijk doen, of wat bovenwettelijk gevraagd wordt, dat een oneerlijke handelspraktijk is. En er zijn sommige voorstellen die wel wat naar die richting gaan. Ook bijvoorbeeld een beter levenkeurmerk, het sterrenvlees. Ja, boeren doen investeringen voor een beter dierenwelzijn. En dat ligt in de supermarkt met een 1-ster, 2-ster of 3-ster. En die prijs is hoger en de consument moet er meer voor betalen. Nou, hartstikke goed. Want ik vind het gewoon heel belangrijk dat als we investeringen doen, juist wat iedereen heel graag wil, op dierenwelzijn, biodiversiteit, klimaat, milieu. Ook de boeren die staan erachter, want die willen dat ook gewoon, dat hun bedrijf duurzaam blijft. En dat die ook voor de toekomstige generatie kan blijven bestaan. Die vindt het natuurlijk ook, die heeft ook de liefde voor de dieren en die wil die ook zo goed mogelijk behandelen. En als hij daarvoor kosten maakt, dan wil hij ook graag natuurlijk dat hij daarvoor voor gecompenseerd wordt door een hogere prijs. Nou, dat is wel heel belangrijk en het zou natuurlijk heel slecht zijn als wij nu een wetgeving maken in Brussel die dat tegen zou gaan houden. Nou, voor de rest hadden we in Straatsburg nog een paar andere kleine zaken waarbij ik wat ik jullie nu niet zou vertellen en uitleggen, maar dat moeten jullie maar volgen op Twitter en op mijn Facebook en op Instagram. Ik wens jullie in ieder geval een goed weekend. Ik heb de laarzen al aan, overal al aan. En ik heb al even een rondje gelopen. Er waren een paar koeien waren ook al tochtig. Dus die zal ik zo eens even separeren. En nu ga ik me even melken. En ik wens jullie allemaal een heel goed weekend toe. Tot kijk!